Hi, mijn naam is Don en welkom bij The Long Dark. Ik speelde The Long Dark voor het eerst. Ik speelde The Long Dark voor het eerst op 6 november 2014. En sinds die tijd is het enorm ontwikkeld. Er is onder andere een story mode bijgekomen. Er is gewoon de klassieke survival mode zit erbij. Challenges die zijn er ook. Maar mij lijkt het me interessant om de story mode aan te pakken. En mochten we het zodanig leuk vinden, kunnen we later uiteindelijk altijd nog survival mode spelen. Er zijn dus blijkbaar 5 episodes in totaal. Maar wij beginnen gewoon met episode 1, Do Not Go Gentle. Hinterland Presents. The Long Dark. Ja. Zo, deze game heeft een goede reis gemaakt. Ongelukje. Ik zie brand. Wind. Astrid. Oeh, scherf in zijn hand. Oei, dat is lelijk. Oeh. Oké, we beginnen heel grafisch blijkbaar. Oké, Astrid? Nee, nog niet. Oké. 12 uur eerder. Jack Rabbit Hangar. The Joker. Wij mogen nu. Hey. I better get a fire going before the pipes freeze up again. En dat zou hier moeten zijn, in de wooden stove. Chapter 1, Memories. Dan pakken we de cedar firewood. Wacht, hoe werkt dit? Oh, je hebt hier een heel crafting menu. Je hebt... dit is de kleding die ik aan heb. En hoeveel... Oh. Oké, dit ben ik blijkbaar. Lekkere rode wangetjes. Dit is mijn status op het moment. Dus het voelt als 4 graden. Ik ben enigszins moe. De kou stijgt. Sleekt. Dus denk, ja, dorst aan het logootje te zien. Alleen, hoe maakt men vuur? Voor een tinderpluk zou ik 1 stick moeten hebben. Oké, nou, anders pakken we gewoon hier. Take. En take. Start fire. Oh, dan pakken we de cedar firewood. Ik heb geen tinder. Oh, wacht, ik heb hier de tinderplug. Start fire. Accelerant. Heb ik niet. Starter, none. Start fire. Wat is de starter? Campcraft. Klik. Fire. Insufficient materials. Need fire starter. Oké, wat is een fire starter? Ik heb een tinderplug hier. Wood matches. There we go. Start fire. Ja. Start fire. We hebben best wel veel onderdelen nodig om dus al een vuurtje te maken. En zo kan je eigenlijk een beetje het survivals aspect komt hiermee dus naar voren. En there we go. Explore the hangar. J voor info. We moeten 5 delen van de hangar moeten we checken. En wat is dit? Mackenzie hangs around the Jackrabbit transport hangar waiting for something to happen. Sorry. Map. Great Bear Island. Dad used to fly there all the time. He said it used to be beautiful. Not much reason to go there these days. Cooking pot neem ik gewoon even mee. Newsprint neem ik wel even mee. Ik heb het gevoel dat als ik nu naar buiten ga, dat het fout kan gaan. Oh, ik was patience aan het spelen. Is voor de rest nog iets? Newsprint. Wat is dat? Een foto. A rare Mackenzie family photo. Hey, wat is dit? Ik heb echt het gevoel dat als ga ik naar buiten, dan gaat het fout. Oké, laten we even kijken. Wat is onze temperatuur op het moment? Chilled. Oké, onze temperatuur gaat goed. Ik dacht, we warmen gewoon even lekker op voordat we naar buiten gaan. Oké, we zijn qua temperatuur zijn we toch wel even lekker gestegen. Wat hebben we hier? Oh, dat is een watervliegtuig. Oh, yes. Een float plane.
zitten we hier? Mackenzie's parka. I don't remember needing my parka this early in the season. It seems to get colder every year. Yeah. Heb ik nog andere troep nodig? Er staat zeg maar, ja, ik moet exploren en dan gaat hij lullen over iets. Nu. Hier niks. Moet ik iets over die floatplane? Well, here we are, old girl. Your best flights may be behind you, but you're still beautiful to me. Nah, that mode. And anyways, you're all I've got. I'd sure love to give you one last great adventure. Maar niet met dit weer, want dat zou fout gaan. Oh, dit is onze slaapcabin, blijkbaar. Yep. Neem de candy bar mee, kunnen we vast wel gebruiken. Wat hebben we hier? Pretty late in the day. Guess I could take a nap. Ja, zo direct. Oh, you're tired. Take a nap. Nu, ik ga gewoon nog even lekker exploren. Ik neem gewoon even alle nieuwsprints mee. Ik zie het al gebeuren dat ik die nodig zal hebben. En heb ik in ieder geval fire accelerant of troep. Damn, I was right. Pipes froze up again. Hier, herbal tea. 5 cups. Hup, meenemen. Wacht, stond er nou dat mijn gewicht te veel was? Heb ik nu al te veel mee? Oh, ik heb 4 van de 26 kilo. Dus ik kan 26 kilo bij me dragen voordat het, denk ik, heel veel van me vereist. Cheap electric crap. Never works when you need it. Ja, dus stond hier al bij mijn status dat mijn tired is wel een dingetje. Dus weet je wat? Ik kan de deur geen eens dicht doen. Oh, gewoon even lekker een dutje doen weer. Zo, mijn wekker. Ah! Oh nee, dat is een telefoon. Who could that be? Hallo. Oeh, cutscene. Jack Rabbit Remote Transport, Mackenzie speaking. I told her not to come up. I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn... Well, slow down, Maureen. What are you talking about? She just showed up. Said you'd see her. Said you'd fly her north. I know you need the money. The weather service... It's okay, Maureen. I've got it from here. Hello, Will. What are you doing here? It's been a while, I know. Yeah. Years. I haven't heard from you since... I know. And I wouldn't be here if it weren't important. Well, what brings you... I mean, are you sick? No, not me. But I need to get to someone who is. Right. En daarom moeten we vliegen. Yes, I'm still a doctor. I thought that after... Why are you here? I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear. Someone there is very sick. Great Bear? There's nothing there anymore. Not since... I know. But I have to get there. Still trying to save the world, huh? Somebody has to. What's that supposed to mean? Mackenzie, Will, I didn't come here to fight about the past. I need a pilot to take me somewhere remote. Someone who won't ask too many questions. Someone I can trust. Wait, questions? Astrid, are you in trouble? Are you gonna help me or not? What's in the case? See, there's that thing about no questions, remember? What's in the case, Astrid? No questions. Look, the weather out there is bad. Bad. I mean, it's getting worse. You walk in here after years. I could have been dead. You could have been. And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere to deliver you and some mystery metal case to some remote wilderness outpost. All because you walked in here and asked me to? Ja, dat is een beetje onrealistisch. Yes. Oh, top. Astrid. We gaan. You can't bring him back. This isn't about that. I know how hard it's been. No. You don't know, Mackenzie. You don't know anything. You don't think I feel it too? Are you gonna take me or not? The longer I wait, the worse it'll get. Damn it. I don't have time for this. Wait. The worse what will get?
Why do I have a feeling you're not talking about the weather? Because I'm not. Do it, Nate. Throw your bags in the plane. I'll get started on pre-flight. Hij wilde toch nog een keer gaan. It's gonna be a rough ride. Dit is echt... Dit is... Je zou nooit goedkeuring krijgen van een luchtverkeersleider om in zulk soort weer te gaan vliegen. Nooit. Let's see. Two people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves. Almost no capacity for cargo. Zij zit al. If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there. I'll have to be careful about what else I take with me. Select air extra cargo. Load Astrid's gear into the plane. Select air extra cargo. Okay, Astrid, wat is jouw gear? Waar is dit? Dit? Okay. Juist. Astrid, take it. The mysterious case. Astrid definitely doesn't want to talk about what's inside. Which means he's probably not supposed to have it. Oké, er kan 15 kilo kan erin. En dit weegt al 10? Oh, give me a break, Astrid. Grab my parka and we can go. Give me a break. Oké, hoeveel? Water, energy bars, dit is 5 kilo. Tablets. First aid kit is 5 kilo. En een distress pistol. But I'd hate to end up in an emergency situation without it. Tenminste, ja, weet je wat het ding is? Ik weet niet of ik het ook in mijn... Shit, ik heb al geklikt! Kut, ik heb niks! Oh, fuck me! Ik wist niet dat dat zou gaan gebeuren. Ik dacht, ik pak gewoon mijn jas en ik maak daarna een keuze. Wearing what? Your ring. Our ring. Oh. Yeah, I mean... I just forgot to take it off. I wear mine too. Why? Memories, I guess. I thought you wanted to forget. Not all of it. Look. I should have looked for you. It's okay. I've kept busy. I've moved on. You sure? This all seems pretty familiar. You still working with that researcher, Doctor? What's his name? No. No, I'm not working at the center anymore. Well, then where? I'm working on my own. Freelance, you could say. Freelance doctor? That sounds legit. I don't question your life choices, Mackenzie. Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane and drinking. Daytime. Hey, we had a lot of good times in this plane. And it's under control. I know, okay? I'm not here to fight, really. Ik vind de stijl wel vet. Het is een soort van 2D. Maar toch ook weer niet of zo. I know you do. But I did. The choice I made. I did it for us. You don't have to. Let's just not. No. It's important that you hear this. There's things I need to Mackenzie, say. Mackenzie, not now. There's... Just let me tell you. Will, shut up for a second. Something's wrong. Uh-oh. That is not good. What's going on? Power's gone. Whole electrical system looks fried. Shit! What's happening? No power means we're going down. Hold tight. That's an AMP, you. Will. Netjes, hoor. Netjes. Geinige, ja, hoe zeg ik dat? Geanimeerd of zo. Ja, ik weet niet. Ik ben onder de indruk. En nu zijn we inderdaad bij de crash landing. En dan gaan we op zoek naar Astrid. Was de naam die hij net gooide. Astrid. Oh ja, en dat was de ding in mijn hand.
En ik heb geen first aid kit bij me, dus ik kan waarschijnlijk dat die bandagen bloed ik langzamerhand leeg. En dan heb ik ook geen emergency kit. En ik heb ook geen distress pistol. Helemaal top. Erg cool. Ik heb wel die hangar leeg geplukt, dus hopelijk werkt dat. Right through the windshield. Trees broke my fall. Okay. Oh, mostly. Chapter 2, the crash. Meenemen. Breakdown. Kost even wat moeite. Okay, fire log. Meenemen. New sprint. Book. Stick. Okay, nu moeten we naar binnen volgens mij. Want het wordt nu heel koud. Ja, ik zie mijn temperatuur echt drastisch dalen. Dus ik moet echt naar binnen. Accelerant heb ik nodig. Kan ik dicht bij een vuurtje staan? Dat het dan technisch gezien helpt? Blijkbaar niet. Okay, ik moet echt even de grot in. Okay. Use fires to melt snow, cook food and keep freezing to death. Okay, how does one make that? Bandage kunnen we maken. Ik weet niet of we nog aan het bloeden zijn. We moeten sowieso een tinderplug maken. We moeten... Wat, nog meer? Nog meer tinderplugs? Nee, toch? Hoe maakt men een campfire? Help! Oh, I'm dying. Ik ga heel snel dood, omdat ik niet weet hoe dit werkt. Oh, nee. Hier. Campfire. Place. Ik kan hem niet plaatsen. Invalid location. Hier. Auw. Start fire. En dan sterf ik net daarvoor. Bleh. Okay, met spatie moet ik dat dus doen. Het is een hele onlogische plek, zeg maar. Als het goed is, zou ik nu wel een vuurtje hebben. Waar... Ik vind het ook een beetje gek dat ik niet gewoon warmte kan krijgen bij dat. I need to rest up. Sleep in the cave. Ik ga eerst even bij temperatuur komen. Dit is voor 15 minuten is dit geldig. Maar dit helpt ook gewoon niet echt. Maar mijn HP die moet even stijgen. Oh, blood loss. Oh, ik moet een bandage maken. Even kijken. Bandage. Blood loss. Die. Applying bandage. Healed blood loss. Wat heb ik nog meer? Heel van mich. Light sources. Wood matches. Nou, dat is even niet nodig. Kan ik niet nog een bandage maken? Ja, hier. Craft 2 bandages. 4 bandages. Oh, top. Ik had gelukkig nog cloth. Ik weet niet of ik een bandage kan gebruiken bij die sprained ankle of zo. Oh nee, mijn vuur is opgehouden. No, nu al. Ik wil slapen. Ik ga hier slapen. Healed. Pain, sprained ankle, wrist. Oh, okay. Astrid hasn't come looking for me. En ik heb dorst. Which means she can't come looking for me. Oh, hemel. Because she's hurt. Or worse. Okay, wat ik kan doen... I better get back up to the crash site. Wat ik kan doen is... Okay, als ik op een of andere manier sneeuw in een bakje weet te krijgen... en dat boven een vuurtje weet te houden... dan kan ik dat drinken. Even sticks verzamelen. Oeh, footprints. Yes. Meenemen. Cardboard box. Select tool. Oh, ik heb die metal shard nog. Hop. Alleen ik moet op een of andere manier inderdaad even een, hoe heet het, weten te maken. Een branch. Nou, dan moet ik die breakdownen. Cardboard box. Het kost allemaal tijd en calorieën en zo. Ik moet gewoon even snel dingen pakken. Cloth. Search metal container. Alsjeblieft, laat hier iets goeds in zitten. Matches. Newsprint. Soda. Hey. Soda. Inventaris. Give me the food. Drink. Yes. Okay, dat heeft heel erg geholpen. We hebben nog zoiets nodig. Mijn temperatuur dropt ook. Ik wil eigenlijk voor de zekerheid wil ik het gewoon even mezelf warm maken voordat ik erop uitga. Maar ja, mijn eten gaat ook achteruit. Dus dat is het ding. Kan ik nog een vuurtje maken? Hier zo. Start fire.
Ik moet even op temperatuur komen, zodat ik een beetje kan zien waar ik naartoe moet ook. Dus even wat langer mijn tijd nemen buiten. There we go. Oké. Numb, rested, thirsty, hungry. Ik heb nog 850 calorieën afgerond. Ik zou nog meer bandages kunnen maken, maar ik zou niet weten... Oh, applying bandage. Gaat nog wel mijn HP omhoog in het algemeen? The treatment didn't do anything. Top, maar het kostte wel een bandage. Nice. Light sources, journal. Mackenzie fights to stay alive while searching signs of Astrid. What happens to her? Try to climb out of the ravine. Dat is ons objective. Oh, ik zie het denk. Zie je die boomstronk daar naartoe? Daar moeten we heen. Oké. Ik heb nog 820 calorieën over. Ja, dit kampvuurtje blijft nog doorgaan, maar ik moet er vandoor. Nog een extra sticks meenemen, zo. Daar gaan we dan. Op naar het vliegtuig. In ieder geval naar de crash site. Oh, het is koud. Oei, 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 oei. Wat hebben we hier nog? Set of firewood, firewood. Hey, besjes voor eten. Sticks. Branch. Nou, die laat ik even voor wat het is. Climb. Alsjeblieft niet vallen. Alsjeblieft niet vallen. Goed door. Oké. Harvest rose tips. Rose hips. Ja, eten is eten. Craft them into painkilling tea. Oh. Ik zie een bloedvlekje rechts in mijn beeld. Maar dan kan ik dus thee van maken. Dat is wel handig. En sowieso qua eten heb ik als het goed is nog wel het een en het ander. Want ik had de... Wat? Ik had toch... Hoe dan? Ik had... Oh, hier moet ik klimmen. Ik dacht dat ik... hoe heet het? Uit die hangar had ik... Hoe heet het? Gepakt, toch? Had ik volgens mij echt een reepje en troep gepakt. Damn it. Oké, die rose hips, die kan ik zeker niet direct eten. Ik weet ook geen eens waar ze staan, joh. Ah, hier, 40 stuks. Can be used to make tea that helps to manage the pain. Oké. Deze kant op. Ik neem me gewoon zoveel mogelijk mee als het even kan. En dan kunnen we doorlopen. Naar links toe. Naar de rest van de crash site. Kijken wat hier allemaal ligt. En of Astrid er überhaupt nog is. Oei. Dat is lelijk. Dat is het vliegtuig. Not sure which of us looks worse. Poor girl. This isn't how things were supposed to end. Nope. Helaas is het wel zo geëindigd. Search for Astrid. Die neem ik mee. Painkillers. Painkillers kan... Oeh, hier. I've been looking for you. Hoppa. Kijk, heb ik hem nu ook gelijk aan? Ah ja, de parka. Mooi. Die helpt mij ook weer tegen de kou en troep. Astrid's back. Wat is dit? Handschoenen. Antibiotica. Sure. Die koffer, die mocht ik zeker niet openen. Dus ik weet niet of hij het gaat doen. Oh, code. Fijn. Locked. Dat is heel naar. Gaan we die dus meenemen? Whatever's in this case. Astrid was ready to die for it. Ja, we hebben hier een bed. Already died for it. Ik moet heel even die handschoenen weer... of die heb ik nu aan? Oké, top. Wat heb ik nog meer bij me? Misschien moet ik even eten en drinken, want dat is ook een beetje laag. Is het minder gewicht, maar dan ben ik in ieder geval bijgevuld. En we hebben hier een granola bar. Kijk, top, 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 top. Bedroll meenemen. Stick meenemen. Rest in a bed to restore condition. Oké. Ik weet niet of er voor de rest hier nog troep ligt. Nog meer sticks. Hout. Sticks. Nog meer sticks. Hoeveel wegen die trouwens? 15 gram. Ik kan een zoot van meenemen. Want we moeten ongetwijfeld in de toekomst nog... hoe heet het gaan maken? Kampvuurtjes. Ik ga niet die kisten openbreken. Dat kost te veel energie. Plus we vinden al heel veel troep in de omgeving. She definitely passed through here. And in a hurry.
Yeah, it's our cloth. Okay, sprinting can help you escape bad weather and dangerous predators. Nice! Nu we die tip hebben gekregen, vind ik het heel top. Want we gaan hier ongetwijfeld iets van wolven of beren of tegenkomen. Dus ik ga hem hier opslaan. En bedankt voor het kijken. Vond je dit een leuke video? Beloon het dan met een duimpje omhoog. Wil jij toevallig twee andere video's van mij zien? Druk op de knoppen naast mij. Zie ik jou graag de volgende keer weer. Doei!